Ze ligt nu op de begraafplaats Jonkerbos naast haar opa. Dat is wat ze heel graag wou. Ga wel eens. Dan hebben we gewoon een compleet gesprek met elkaar. Dat klinkt misschien raar, maar voor mij is dat zo. Mariska die rookte, maar die rookte nooit waar haar vader bij was. Dus dan ga ik samen met haar een sigaretje roken. Op de plek, als ik bij haar ben. En dat blijf ik doen. Gezamenlijk sigaretje roken.